I already did a lot of stuff whilst flying. What? For example, making videos about aircraft manufacturers DS too soft. and going on spectacular test flights of those aircraft. Holy At a plane, you can climb unlimited. But never had I ever done a live interview Dat soort dingen. Daar. on our regional broadcast company. This is your captain speaking. Up until now, that is. Sorry, dat moest ik even dan. Hi there, and welcome back to For Fun Flyer. This episode is not one of my usual flying videos, nor a visit to an aircraft manufacturer. No, I compiled this video from some raw cockpit footage from a live interview I did on our regional broadcast company called Omroep Friesland. Packed with a so-called audio codec, a device that broadcasts audio to the main studio via an internet connection and bidirectionally hooked up to my airplane's intercom system, we were able to do this interview live from inside my cockpit. At first I wasn't going to make a video about this interview, but since this interview was so much fun to do, the radio hostess was a lot of fun to hang out with, and a lot of folks heard the interview on the radio, I decided to put all the raw footage together and try to make a decent episode out of it. Keep in mind, this interview was partially in Dutch and Frisian, the latter the official second language of the Netherlands. So I had to subtitle the majority of this video. I decided to use the subtitle feature of YouTube for this. So if you don't speak one of these two languages, I would like to suggest to enable the subtitle in the YouTube player. Currently only English is available as a subtitle, but who knows, I might add other languages later on. Enough talking, let me introduce you all to my hostess of today's interview, Johanna Brinkman. She's a reporter for our regional broadcast company for some years now. An experienced journalist, but not so much as a co-pilot in general aviation aircraft. Kijk hoe laat het is. Oh, we hebben nog een tijdje. Ja, je kunt veel beter op tijd zijn dan dat je net te laat komt aankakken. Ja, en dan kan ik eventjes wennen aan het gevoel, voordat ik serieuze vragen ga stellen straks. Ja, precies. Ja, ik dacht nog inderdaad, dat is op zich ook wel een uitdaging, hè? Ja, dat is het zeker. Het is wel heel tof dat je dit aandurft ook, hoor. Dat je dit wilt doen vandaag. Ja, oh nee, ja, het is leuk toch? Super. Ja. Ja, geen probleem hoor. Ja, dit is een bui, die trekt ook wel door. Het waait hard genoeg, zeg maar, dus het gaat allemaal naar Groningen toe. We vliegen de goede kant op. Ja, dit is dus Dam de Wouden en dat is dus Dokkum hier zo. Oh ja. Nou, ik vind het allemaal heel knap en indrukwekkend en ik ben nog een klein beetje... Beduust? Ja, dus als je denkt, oh wat zegt hij, weinig of wat murmelt hij, dan is dat het hoor. Geen enkel probleem hoor. Dokkum. Mooie binnenstad. Oh ja, inderdaad. Ja. Wanneer zie je dit nou zo, hè? Ik ben nog nooit echt over Friesland gevlogen. Oh nee? Oh ja, Friesland is zo mooi. En hier ligt Handel. Dus dit is een Lietse Jouwer. Jouwer. Oh en, ja, nou herken ik het inderdaad. Ja. En daar heb je de stoep aan. Dat vlieg wel even zo langs dat je het aan jouw kant hebt. Ik doe wel even een paar flauwe bochtjes even zo om het dorp en aan jouw kant. En als we dan gaan presenteren, dan doe ik het wel even aan mijn kant. Ja, want we hebben ongeveer nog 10 minuten en dan kunnen we in de studio. Ja. Is dat qua planning oké? Of moeten we er eerder of later in? Maakt mij niet uit. Ik ga gewoon vriendelijk zijn. Maar je kunt ook allemaal andere dingen, gekke dingen doen om het interview een beetje te saboteren. Ja, nee. Dat soort dingen. Nee. Ik vind het heel mooi hoor, daar niet van. Ja, nee, maar het is een beetje een mix tussen wat je mooi vindt en, ja. en het gevoel. Dat heb je helemaal als vlieger als je voor het eerst helemaal alleen erop uitgaat. Oh nou, echt dan joh. heeft er gewoon continu iemand naast gezeten, iets van 30, 40, soms 50 uur. En dan stapt hij uit en zegt nou, succes! Ja! Ja, dat is ik weet niet welke emotie de overhand dan heeft. Net zo gaaf als, hoe zeg je dat? Ja. Als bankstrand. Ja. Karel, komen wij er straks in naar een plaats, zeg maar, naar deze repo? Oké, dan heb ik even een indicatie. Mensen nog zien staan, oh ja, er staat iemand bij het terras. Ik ga nog maar niet heel erg zwaar in. Nee, doe dat maar niet. Sorry. Een beetje stabiliteit is... is goed. Ik maak een hele grote boog terug naar het dorp. Ja, dat is helemaal goed. Er is nu een nummer ingestart, die duurt denk ik nog ongeveer ruim, nou, het zal we zeggen, 3,5 minuut. Oké, is goed. En dan komen we er daarna in. Oh, nou, ik hoor in de studio zeggen ze exact, dus ik heb een goede schatting gemaakt. Kijk. Ja, daar staan mijn collega's. Daar staan ze.
Cool. Nou, ik vind het wel stoer. Als dit lukt, dan lukt er meer. Ja. Het nummer is bijna afgelopen, dus ik begin straks in het Fries te praten en dan weet je dat we on-air zijn. Uitstekend. After flying and circling my home village for half an hour, it was showtime. After a brief introduction on the radio, the studio handed over the show to Johanna. Ja, nou ik zit nou correct een liedje aan Loeken in de loft bij Jolmer Tilstra in een mooi giel sportvleentuig en we vliegen nou oerhandem. Ik zeg mijn collega's van de televisie correct al steer. Ik vind het heel spannend. We moeten nou een bocht om het dorp binnen. Ja, Jolmer, we zeggen hier handem, hè? Ik zeg de terken, ik zeg de terpwerk van de mooie ekkelstier. Ja. Het is prachtig. Hoe hoog zitten wij nou ongeveer? Zeg maar iets van 300 meter, zo'n 1000 voet, zo'n beetje. Dus dit uitzicht zou je hebben vanaf de Eiffeltoren. Ah, jeetje, prachtig. Ja, en Jo, wen je hier ergens, hè? Ja, klopt ja. Ik woon tegenover Café de Terp van Jelle Auken en Annerieke Vrieswijk. Hè. Dus waarschijnlijk hebben jullie daar vanochtend zijn jullie daar even geweest. Ja, het is gewoon een fantastisch dorp. Ik woon er samen met Jiske met heel veel plezier. Ja, dit is allemaal precies goed. Ja, en Dus, Jo toch nog op een gegeven moment, ik ga een leefde vervleen, ik word piloot. Ja, sinds klein kind al natuurlijk droomloze interesse in alles wat wetenschap is en luchtvaart en ruimtevaart. Je zou hem kunnen klassificeren als een nerd vroeger. En ja, dit is altijd gebleven en door de tijd heen heeft het zich wel eens wat afgewisseld. Maar op een gegeven moment toch het vliegen opgepakt. Dus eerst modelvliegen gestart, toen daarna in 2008 sportvliegen. Jeetje, en nou ja, we vliegen dus in een specifiek vleentuig. Wat is dit nou eens voor vleentuig? Ja, ik wou me even concentreren, want ik zag van alles hier. Ik zag de pier van Holwert, ik zag het Ameloon, ik zie achter me Skimmels Eeg. Dus de Schelling, Leeuwarden. Ja, jou zag ik echt, Grace, Scheef, Skuun Achterhuis. Ik zag zoveel en we vliegen in de tussentijd, dus beziekje. Dus ik goede vragen te stellen. Want de cockpit van de meisje die geen idee had hoe het eruit ziet. Die cockpit is helemaal van zo'n soort van kunststofglas. Het is helemaal doorzichtig, dus het voelt echt alsof je dus bovenop op het vliegtuig zit inderdaad. Ja, precies. Ja. En dat is voor mij heel spannend, want ik had dus wat hichtevlees. Maar het gaat ontnoot heel goed. Maar dit is echt ja, wat is het? Een propellervleentuig? Ja, dit is een sportvliegtuig met één motor. En deze behoort tot de categorie microlight. Dus je hebt een bepaald maximum take-off gewicht wat je dan mag hebben. Ja, dit is eigenlijk een heel mooie manier van sportvliegen, vind ik zelf. Ja, het is nog wel redelijk stabiel. Ja, we maken zelfs wat bochten en samen via de lucht. Maar het gaat nog aardig goed. We gaan nog wel een beetje scoot. Ja. Ja, nou, als horizon in de gaten houden zelfs. Ja, ik moet ook niet te lang zeg maar, die kant opvliegen, want dan zit ik in het Lauwersmeer-oevergebied en de andere kant op in het luchtruim van vliegbasis Leeuwarden. Dus en het vliegtuig is veel sneller natuurlijk dan een auto, dus daar moet ik een beetje voor oppassen. Ja, dus we cirkel je op het stuit roen om Handum. Ja. Als je dit zou zeggen, wat denk je dan? Ja, ik vind het gewoon fantastisch. Ik geniet van iedere seconde in de lucht. En ik heb dus ook een poos hier gebruik kunnen maken van een veld van boer Hannema hier. Waar we dus zo schuin een beetje langs parallel vliegen. Dat was vroeger, toen de vergunning nog actief was, vliegveld Handum. Handum International Airport noemde ik dat altijd gekscherend. Maar volgens mij zitten er nu aardappels in. Dus als BNT luistert, geen idee inderdaad wat er nou ingepoot is. Maar ja, dat is natuurlijk helemaal leuk. Dat je gewoon echt 300 meter van je huis kunt landen. Hè? Dus ja, fantastisch. En is dit dan een soort van een gevoel van vrijheid was het dan opziekest? Ja, klopt. Ja, je hebt gewoon in alle dimensies, links en rechts, omhoog en naar beneden, heb je gewoon ultieme vrijheid, vind ik. Ja, ooit zo. Ja, dat is de wind een beetje. ik doe niks thuis. Heel scuut. Oh, nou ja, goed. Maar ja, dus dat. Ja. En luchtvaart betekent voor mij gewoon heel veel. En af en toe mag ik ook wat gekke dingen doen. Zo heb ik ook voor. Nou, jou net. Nee, maar ik bedoel meer over werk, zeg maar. Ik heb ook wat medewerking mogen verlenen aan een paar grote Hollywood speelfilms. Echt? Waar ik ook heel erg trots op ben. Ja, dus en dat heeft ook wat raakvlak met luchtvaart, special effects, visual effects. En in die hoedanigheid dus meegewerkt aan films van Christopher Nolan, Dunkirk en Tenet. En sorry, ik moet weer een bochtje draaien. Ja, ik ga terug. Nee, maar ik vind het vooral zo fascinerend dat je gewoon, dit is net iets gewoons, zeker net van mij en zeker net in zo'n soort van vleentuig. Nee, precies. Dat je dan alles van boven schenken en zeker je eigen, ik had nog dus net de oer Friesland in de flank, dus dat is heel
bijzonder voor mij. Ja, precies. Ja. Dit verveelt nooit. Nee, nooit een keer. En daarom is het ook mooi om de twee habitats voor mij te combineren. Dus Hantum als dorp en de cockpit waar ik me ontzettend in thuis voel. En eigenlijk hoort mijn vliegtuig is nou eigenlijk onlosmakelijk verbonden al met Hantum. En, ik heb ook een Pavlov-reactie gecreëerd bij heel veel dorpsgenoten. Dus als hier een vliegtuig voorbij komt, denken ze dat ik het ben. En dan staan ze allemaal te zwaaien. Dus, Ik zit al even naar beneden te zien van Safir ik dat warje. Maar ik zeg wel al wat mensen kunnen steren. Ja, klopt, ja. Ik krijg mijn collega's, ik wat mensen kunnen opstritten. Klopt. Ja, maar zwaait even, Ja, dat precies. warje ik nog net. Maar in hoor ik de zijkant van het vliegtuiggebied. Want het maakt je weer een bocht, want we circuleren echt oerhanden. Even zwaaien. Ik moet steeds, joh, maar ik vind het wel heel erg gaaf. Maar ik moet steeds, het viel echt nog wel heel nuver en wat eng. Ja, precies, ja. Kijk, die gewenning, dat komt natuurlijk met de tijd. En ook als je bijvoorbeeld les zou nemen, vliegles zou nemen. De eerste half uur, 3 kwartier denk je van ja, mijn god, hoe moet ik dit allemaal tegelijkertijd doen en ook nog overleven. Dus die gewenning, maar dat gaat relatief snel. Dus dat duurt eventjes en dan komt die gewenning wel en dan wordt het steeds leuker. En hoe vaak vlieg je dan? Het varieert een beetje tussen 1 keer in de 2 weken en soms wel 3 keer in een week. Dus binnen dit een beetje goede omstandigheden, want het waait wel wat, het is wat ruinig hier en daar. Ik moet steeds de zinnen komt hier wel een beetje terug. Ja. Nee, uitstekend vliegen in principe. Het belangrijkste is zicht. Dus dat je gewoon ver genoeg naar voren kunt kijken. Dus in een bui of in nevel, dan wordt het gauw al lastig. Maar nee, dit zijn uitstekende condities. Kijk, als je nou continu buien zouden hangen om hand, dan werd het wat lastiger. En de wind is relatief stabiel. Natuurlijk, we hebben wel wat wind, maar dat helpt ook weer bij de landing. En, dus dat is geen probleem. Dus nee, uitstekend. Dus daar hoef je niet druk om te maken. Prachtig. Nou, ik geniet nog even van het uitzog hier. We moeten nog even een rondje om en oer Hantum. En dan vliegen we waarom nooit drachten om daar hopelijk veilig te landen. En oh ja, ik wil nog heel graag één dingetje even van Jacob. This is your captain speaking. Sorry, dat moest ik even dan. Despite all the new impressions from flying around and some anxiety, Johanna managed to pull off a nice interview. Both having a tight schedule, we decided to directly head back to Drachten Airport, reviewing the interview we just did and enjoying the scenery along the way. Even een selfie. Hoi. Verder heb je al Burgermermeer, daar achter de Leien. Oh ja, inderdaad. Dus ja. Ja, het is even oriënteren van wat het nou is. Hè? Vanuit de lucht is dat weer zo anders. Ja, precies. Ja. Gewoon, de stad zit nu weer een beetje in de bewolking. Nou, Leeuwarden zie je daar wel, met dat Vierentoren. Oh ja, inderdaad. Dat is Leeuwarden. Hotel 3 Golf 2 request switch to Drachten. Hotel 3 Golf 2, free exchange is approved. Tot ziens. Approved, dank. Drachten radio, Hotel 3 Golf 2. 3 Golf 2, go ahead. Hotel 3 Golf 2, returning from local VFR flight, estimate 5 minutes to the north. And expecting runway 25 right in circuit. 25 right in circuit is correct. The wind is 24008. Roger, Golf 2. Het is wel fascinerend. Ja, toch? Het is toch wel echt bizar. Ja, ik vind het toch echt bizar dat het zo kan. En ja, dat bestaat dit natuurlijk al heel lang, maar toch. Dat je gewoon zo vrij eventjes zo over Friesland kan vliegen, toch? Dat is toch... super hè? Ja. Het is 700 voet, dit is de hoogte die ik hier moet aanhouden. En dan draaien we straks inderdaad eerst een bochtje naar links en dan 2 bochtjes naar rechts. En dit is het laatste stukje voor de landing. Dan zie je de baan ook tegemoet. Dan zie je ook eerste rangs. Hè. Bij een airline dan zie je dat helemaal niet. Dit is Rottervallen. Hier aan de oostkant van Rottervallen gaan we het circuit in. Wat we over doen is joining right, downwind, 25. Roger. Het vliegveld is hier naast al. Oh ja. Dus vlieg hier naar Strand Reem. Dan doen we een bochtje naar rechts. Eigenlijk dit patroon wat je hier zit. Daar vliegen we dan naar rechts en dan het laatste stukje weer naar rechts. Papa Golf 2, turning final 25. Final 25, Roger. Zachter kan ik hem niet maken voor je. Het is een hele zachte landing. Nou moet ik wel, want ik heb GoPro's op landingsgestel. Dus dat zou ik nog lang moeten aanhoren natuurlijk. Hè? Papa Golf 2, backtrack 25. Ah, je hebt het overleefd. Hey. Je kunt weer ademen. Ja. Ja toch? Papa Golf 2, runway vacated. That's it for this video. I hope you liked this not my average kind of episode,
sharing the interview of me and Johanna Brinkman, broadcasted by Omroep Friesland. Special thanks to both Johanna and Omroep Friesland for sharing their audio recording with me, enabling me to make this episode after all. Eentje. En stil is het. Ja. Wat een avontuur niet? Ja, oh man. And of course, thank you for watching. I hope to see you on the next one. Bye.